was een aardig meisje, opgeruimd en content. Wenkjes weer roze bleetje, Jean een flinke vent. En aan vroeg dan ook iedereen, zelfs groot en klein, zelfs groot en klein. An is die vrijerie gedaan, of zult het trouwen gaan? Och An, och An, och An, wie kijkt er toch met Jean? Heel nog vuur van dich, kom toch vertel het mij. Och An, vertel eens wat, hey, ons eens wat, hey, ons eens wat. Och An, vertel eens wat, van die liefste schat. Als het werd 8:45, vader zoet in de bros, ging aan Jean vesten steken, boodschap beginnen hoog. Moeder stond aan een dikke voet, kwam laat, kwam laat, vader zag aan luisteren en zei, zit dicht en even wee. Och An, och An, wie kijkt er toch met Jean? Heel nog vuur van dich, kom toch vertel het mij. Och An, vertel eens wat, hey, ons eens wat, hey, ons eens wat. Och An, vertel eens wat, van die liefste schat. Hij de dan nog zijn bedje, lag aan zo voor zich heer. Deed het dan zijn gebedje en liet zich stiekem neer. Zoetjes zingen ze onverwacht, de koedeljak, de broers en zusters al bijeen.